Un estudiante de 32 años ha ejecutado múltiples ataques en Rotterdam. 3 personas, incluyendo un docente de la Universidad de Erasmus, perden la vida. 2 ataques. El primer en un caso, camino una mama y un jumue de 14 años perden la vida. E die 2 ataques ha tomado lugar en el prestigioso hospital académico Erasmus MC. Aquí un docente de la universidad perde su vida. Cuerpo policial ha actuado rápido con equipo táctico que eventualmente logra detener el sospechoso bajo la pista de aterrizaje de helicóptero y dak del hospital. El sospechoso es un habitante de Rotterdam, de 32 años y que está estudiando en la Universidad de Erasmus. Está armado con arma de candela y también chaleco antibala. Así el jefe comisario del Cuerpo Policial de Rotterdam, Fred Westerbeke, te informa. De eerste melding kwam kort voor 2:30. De schutter heeft bij een woning aan het Heiman-Dullardplein geschoten op een 39-jarige vrouw. En zij is hierbij om het leven gekomen. Ook haar 14-jarige dochter raakte zwaar gewond. En zij wordt op dit moment behandeld in het ziekenhuis. Vervolgens heeft hij brand gesticht in de woning. Na de schietpartij aan het Heiman-Dullardplein is de verdachte richting een leslokaal aan het Erasmus Medisch Centrum gegaan. Hij heeft daar zijn wapen gericht op een 46-jarige man die als docent verbonden was aan het EMC. Deze man is helaas ook aan zijn verwondingen overleden. Hierna is de schutter naar een ander deel van het EMC gegaan. En ook daar heeft hij brand gesticht. De verdachte is daarna onder het helidek van het EMC aangehouden door het arrestatieteam, de dienst speciale interventies. Bij zijn aanhouding rond 3:30 had hij een vuurwapen op zak en droeg hij een kogelwerend vest. Extra Holanda apapje ko trahadonang di Erasmus MC ko te conta di un experiencia di horror. Tabata manera un ataque di terror. E panico tabata manera nada ko nang llega di experiencia nang te declara. Según fiscal mayor de Rotterdam, Hugo Helenaar, el sospechoso tiene una historia criminal, pero en el momento de la publicación aquí no está claro qué es la motivación tras de ataque. Zoals u hoorde van de politiechef, is de verdachte, een student aan de Erasmus Universiteit hier in Rotterdam, inmiddels aangehouden. En op dit moment gaan we ervan uit dat hij in zijn eentje. Zoals u hoorde van de politiechef, is de verdachte, een student aan de Erasmus Universiteit hier in Rotterdam, inmiddels aangehouden. En op dit moment gaan we ervan uit dat hij in zijn eentje handelde. Hij wordt op dit moment verhoord door de politie en hij werkt mee aan het onderzoek. Over het motief van deze verschrikkelijke daad kunnen we op dit moment nog niets zeggen.